In deze video shoppen mijn zusje Lot en ik elkaar Shein outfits. En het is dan ook een Shein shoplog. En daarnaast komen er de laatste tijd echt heel veel nieuwe abonnees bij. Super bedankt daarvoor. En als je nog niet geabonneerd bent, doe dat zeker even. Zou ik leuk vinden. Gaan we nu beginnen met de video. Hallo! Ik ben vandaag samen met Lotte, mijn zusje. En we hebben vandaag een Shein shoplog. Waarbij we elkaars outfits hebben uitgekozen. We hebben hoeveel items voor elkaar? 6 dacht ik toch? Of 7? Ik weet niet meer. 7 hebben we, want het was in totaal 15. Dus we hebben 7 items voor elkaar uitgekozen. Ja, we weten niet wat we hebben. Nee, we weten van elkaar niet wat we hebben. Nee. Nee. En we hebben zeg maar een beetje verschillende dingen. Dus jeans en een topje en een jurkje. Niet 6 keer een broek, zeg maar. Ja. 7 keer een broek. Dus jullie kunnen van alles zien. Ja. En ik hoop heel erg dat je het leuk vindt. Ja, ik hoop heel erg dat jij mijn dingen leuk vindt. Ja. Want anders is het ook... Ja, ik heb wel dingen die ik zelf ook leuk zou vinden. Dus stel jij vindt ze niet leuk, dan neem ik ze. Dan neem ik ze zelf wel ook, ja. En we hebben op zich best wel dezelfde kledingstijl. Dus ik denk dat je ook best wel een beetje dezelfde dingen kan verwachten. We zullen eerst alles even laten zien. Dan zien jullie aanbeelden erbij, wat we ervan vinden. Dus oké, pak de zak. Pak de zak. Pak de zak er maar bij. Hoi, hier is die. En trouwens, ik heb ook een kortingscode voor jullie. Deze video is trouwens ook in samenwerking met Shein. Wil ik ook wel even vermelden. Staat ook altijd in de beschrijving. Maar de video is dus in samenwerking met Shein. Ik geef altijd wel gewoon eerlijk mijn mening natuurlijk. En ik heb een kortingscode. De code is ISAQ2 voor 15% korting. En hij is geldig van 1 april tot 30 juni. Dus hij is nog tot 30 juni geldig, want we kunnen niet in het verleden. Dus tot en met 30 juni. En ik zal alle linkjes, de maten en de prijzen en zo even in de beschrijving zetten. Zodat jullie dat daar kunnen vinden. We hebben echt vet lang geleden ook zo'n video opgenomen. Ja. Dus hoe lang is dat? Deel 2. Een jaar of zo? Ja, wel ruim. Anderhalf jaar misschien al? Ja. Dus dit is deel 2. Oké, okay, pak er gewoon iets uit. Okay. Oh, ja. Kijk hoeveel er ook in zit. Ah. Pak jij iets eruit? Ja, is goed. Oké. Okay. Ik vind het spannend, man. Als eerste dit. Oh ja, dat is voor jou. Dat heb jij voor mij uitgekozen, ja. Want ik herken het al niet. Oké, okay, dit is... ik was al zo lang aan het zoeken en dit was zeg maar het laatste wat ik erbij had gedaan. Mm-hmm. Het is een beetje zo'n blouse. Oh, dat vind ik en wel leuk. En dan was mijn idee dan gewoon op het strand over een witte bikini of zo aan, zeg maar. Oh, dat vind ik wel leuk. Dus dan gewoon helemaal open. Ja. En ik vond het wel gewoon een leuk printje en ook leuke kleuren. Met dat groen en blauw en zo. Dus... Ja, ik zou het niet zo snel voor jou uitkiezen. Maar ik denk dat ik dit wel heel leuk ga vinden. Dat het wel leuk gaat staan. Heb je een L? Ja, zeg maar, zodat hij gewoon oversized valt. Zo is je een L. En ja, ik denk het best wel leuk. Het is ook wel een lekker stofje op zich voor de zomer op het strand. Ja. Oké, okay. Ja, ik vind het wel leuk. Dit stond zo onderaan de site, echt. Ik heb heel lang gezocht. Oh my god, ja. Dit is de blouse en ik vind hem heel erg cute. Dit met dan een witte jeans ook echt een vet leuke outfit zijn. Hij is lekker oversized en echt top om inderdaad even over een bikini aan te doen als je naar het strand gaat. Ja, het is ook gewoon een lekker luchtig stofje. Dus erg blij mee. Dit. Oh, dit is voor jou. Ik denk dat je misschien al ziet wat het is. Ik wil de maten ook even in de beschrijving zetten, want anders is het een beetje onhandig als we dat elke keer moeten uitzoeken. Ja. Maar als het, volgens mij staat het ook erbij... Oh, deze is een S. Deze is in een S. En dat is dit topje. En ik heb deze een keer. Deze heb jij een keer naar mij gestuurd, of ja, niet? Ik weet niet. Ik heb hem volgens mij ook in mijn maar dat is staan. Dus deze. Oh, het is echt gewoon een t-shirt stofje. Ja. Ja, wat had jij gedacht dan? Weet ik niet, ja. Grappig. Ja, dat is het dus. En het is best wel leuk. Een beetje niet echt voor altijd of zo, maar het is wel leuk voor een feestje. Ja, het is echt zo'n 2000 shirt. Ja, het is echt zo'n heel erg... Maar ik vind het wel leuk. Ik ben heel benieuwd hoe dat staat, want het is wel echt een hele diepe hals. Ja, het is inderdaad een hele diepe hals. Het leek minder. Ik ben heel benieuwd. Vind je het leuk? Ja, ik zag die op de foto, want ik weet hoe de modellenfoto er hiervan uitziet. En daar vond ik hem echt heel leuk staan, dus ik ben benieuwd. Dit is het topje, het vlindertopje, en ik vind hem echt... Ik wist eerst niet zo goed wat ik ervan vond, maar ik vind hem eigenlijk best wel echt leuk. Ja, ik vind het heel leuk staan. Hij heeft ook echt van die lekkere lange mouwen. Dat vind ik ook leuk. En ik vind de hals ook wel meevallen hoe diep die is. Ik vind dat het op zich wel kan. Ja. Het is wel dieper dan dat ik normaal zal dragen, maar... Met een witte broek. Met die witte broek. Oh ja, met die witte broek zou het ook echt leuk zijn. Ja, ik ben er blij mee. Leuk. Heel cute. Cute. Heb jij dat voor mij? Ja, ik heb dat niet voor jou. Ik pak even mijn lijstje erbij. Is het niet een... Oh ja! Ja, ik weet het was. Lol. Oké. Het is een rok. En ik vond hem echt heel... Oh echt ja, ik vind het wel leuk, ja. Het is echt, echt zo'n zomer. Ja. Nou, maar wel echt voor een iets chiquer avondje. En niet alleen maar vrolijke
Ja. Vrolijke kleurtjes. Maar het is wel echt zo'n beetje, het is echt zo'n polka dot vibeje. Ja, dat was op de foto iets minder. Zo'n Spaanse rok. Maar ja, ja ik denk dat het wel een beetje classy of zo. Ja, ik heb niet echt zoiets. Nee, ik denk op zich, misschien is het wel een beetje groot. Kijk, die middel. Ja, die middel lijkt heel groot. Ja, het is ook een M. Misschien had dit wel een S gekund. Alright, let niet op het topje erbij. Maar dit is de rok. En hij zit ja wel een beetje wijd, maar het zit wel gewoon lekker. Hier heeft hij dan een split. Zo ziet hij er van de achterkant uit. Ik vind hem echt wel cute. Echt leuk voor een avondje uit eten of zo. Oh ja, deze hebben we voor elkaar. Deze hebben we dus beide voor elkaar uitgekozen. Daar kwamen we achteraf achter. En dit is de M. Oké, wacht, dan pakken we ze gewoon allebei alvast, toch? M en dit is dan... Oh, deze is voor Lotte. Voor Lotte heb ik hem in een XS. Ja, jij zei dat dat moest. Ik vroeg dat aan je. Zei, deze moet in een XS. En Lotte heeft hem voor mij in een M. Normaal heb ik zo heel veel... We passen ook hetzelfde wel. Dus ik dacht dat van... Maar, oké. Ja, misschien had ik deze gewoon een S gekund, hoor. Ja, ik wist het ook gewoon niet. Want jij zei broeken in een M tegen mij. Ja, oh, maar het is leuk, man. Cool. En er zitten dus een soort gaatjes. Ja, het zijn eigenlijk gaatjes. En het lijken een beetje van veraf op een soort van kruisje of zo. Ik vind het echt cool. Ik vind het echt een goede. Hij voelt echt fijn, man. Ja, hij voelt echt cool. Hij zit helemaal recht, loopt hij uit. Wat ik heel leuk vind ook. Ja, ik heb echt zin om dit aan te doen. Ik ook. Oh, we kunnen twinnen. Ze zijn een beetje aan de korte kant. Voor ons, ja. Wij zijn ook allebei... Ja, ik ben 1,68 en jij bent... 1,72. 1,72. En zijn dus een beetje aan de korte kant, maar verder zitten ze echt perfect. En ze zijn ook echt heel mooi. Ja, ze zijn echt super leuk. Twinnies! Ja. Op zijn achterkant heeft ze dan een beetje kleurverschil, zeg maar. Ja. Zodat hij net wat gedragen lijkt inderdaad. Maar zeg maar, bij mij gaat het nog wel, maar bij Lotte is hij echt wel erg voor mij aan de korte kant. Ja. We houden allebei van aan mijn broeken. Hij zit wel echt vet lekker. Hij zit echt. Hij zit heel chill. Ja, hij zit ook echt perfect aangesloten hier. En ben je wat kleiner of vind je deze broek leuk en ben je wat kleiner, dan kan het wel. Dus ook. Dit is het volgens mij voor jou. Daar ben ik zo benieuwd naar. Is het voor jou? Ik weet ook niet meer wat het is. Welke maat is het? Een S. Dan kan het wel voor beide zijn. Oh, dit is voor mij denk ik. Ik heb het niet uitgekozen. Oh, dit is wel voor Lot. Ja, toch? Ja, dit is een jurkje. Hij is echt heel zo mooi. Oh my god, dit is zo mooi. Hij is echt mooi. Zo mooi. Ja, deze wilde jij heel graag. Ja, dat hadden we al een keer met een eerdere... Dat Isen shoplog opnam. Ja, dan mocht Lot eens uitzien. Maar het is dus een lange satijnen jurk. En jij ziet ze ook wat beter op de aanbeelden. Maar aan de achterkant is die dus open. En aan de zijkanten, zeg maar hier zo, bij je middel ook een beetje. Echt goede kwaliteit ook dit. Kijk, joh. Je ziet het. Het is helemaal aan de binnenkant. Dus aan de buitenkant zie je er niks van. Oh, het is echt een hele mooie. Er zitten ook nog klemmetjes bij om de rits vast te houden. Ja. Oké, nou dit is hem, jongens. Zo is hij van de voorkant. Wat Is zei, je zit hier dus nog een beetje van achter. Maar, nu komt het. De achterkant is echt het mooiste van dit jurkje. Kijk, dan heb je zo al die touwtjes. Echt heel mooi. Ja, I like it. Ik heb ook echt niks wat zo chic is. Het is echt zo fancy jurkje. Okay. Vond jij iets? Ja. Deze en een broek is dit. XS. Oh, deze heb ik voor jou ook weer. Maar dit is dus een jeans. Ik weet even... Oh, jawel, ik weet al wat dat is. Oh, en die heb ik ook voorbij zien komen. Ik was al bang, ik heb deze ook. Maar ik heb deze dus een straight leg jeans weer. Cool. En dan lichtblauw en op de achterkant staat er een vlinder. Zeg maar gestempeld op je bil. Best wel, ja, niet heel licht, maar wel gewoon... Ja, het is niet extra opvallend. Nee. En het is leuk. Gewoon, ja, het voelt echt weer Ik heb ook echt niet deze kleur broek. Nee, daarom. Dat is echt goed. Ik wilde hem zelf gaan kopen, bijna. Hij staat ook weer in mijn verlanglijstje. Ah, wat goed uitgekozen. Yes. Ja, dat vind ik echt leuk. En het voelt fijn, man. Het voelt echt als vet goede stof. Ja, het is gewoon hetzelfde als deze. Ja, het is gewoon echt van ASOS. Het is echt gewoon, normale kwaliteit. Ja, inderdaad. Kijk, ik heb deze aan en hij zit echt perfect. Ik ben hier echt heel blij mee. Kijk, zo zie je de hele voorkant. En dan dit is de achterkant. Ik zal hem even hier zo. Zie je dat vlindertje zo zitten. En dan zo'n outfit. En dan met leuke witte schoenen erbij. Ja, nou, ik vind het helemaal leuk. En is het ook goed bij je middel. Het zit niet los of zo. Goeie aankoop. Yay! Dit voor jou. Ja, ik denk het wel. Wat is het? Oh ja, het is een pantalon. Oh, ja, ik heb zo'n bruin gestreepte pantalon. Dat vind ik wel leuk. En er zit zo'n wit streepje dan met een wit tanktopje. Ja, met een wit tanktopje en het is maar bruin. Ik denk dat dit wel in een S had gekund. Ja, want nou, mensen zeiden hij valt klein. Oh, en nee, dan is een M denk ik wel goed. Ik heb dus ook gezien dat je zo, als je zo doet, dat je dan ook je
lengtemaat. Als het hier tot je oksel, dan is het goed. Oh, dan is hij dus goed. Dus dan is hij lang, maar dat is juist beter. Ja, ja. Goed zo. Oh, dat wist ik niet. Dat is handig. Ja, dat heb ik gezien op TikTok. Ja, we hebben 2 lifehacks, jongens. Voor als je in de supermarkt of in de supermarkt in een tweedehandswinkel bent en je hebt geen zin om... Of gewoon überhaupt een winkel. Of een winkel. Als je je broek om je keel doet en hij zit echt gewoon strak, dan past hij om je middel. Ik weet niet of dat voor iedereen zo werkt, maar bij mij werkt hij altijd perfect. Ja. En dus wat Is nu zegt, als je zo je arm uitstrekt en dan moet hij hier voorbij je oksel. Ja, zeg maar tot je oksel, dan is het de perfecte maat. Dus voorbij is ook goed. Is lang, want we houden van lang. Ja, we houden van lang. Nou, dit is de broek en ik vind hem op zich wel oké, maar niet mega leuk. Zo is die klontje zit er gewoon een beetje raar. Ja, dit hier zit het een beetje gek bij mijn huis, dus... Ja. Oh, dit is iets voor jou. Dit is heel leuk, volgens mij. Dit is in een maat S. En ik denk dat Lotte het echt super leuk gaat vinden. Want ik vond het in ieder geval heel erg leuk. Is het een rokje? Het is een rokje. Oh, dat lijkt ook een beetje op die jij. Ja, daarom. En die vond jij zo schattig. Leuk. Kijk, met een soort zonnepatroontje. Echt leuk. En ik dacht dat deze, dit is echt... Echt schattig. Ja. Dat vind ik heel leuk. Ja, en er zit ook nog een onderrokje. Onderrokje in, zodat hij niet doorschijnt. Ja, ik dacht wel dat jij deze wel heel leuk ging vinden. Oeh, leuk. Ja. Ook weer met zo'n klemmetje. Dat is echt fijn dat ze dat doen. Dan kan je hem zo vastzetten. Kan je hem dicht doen, ja. En dan gaat je rits niet open, zeg maar. Zo staat het rokje aan. Ik heb hem nu gewoon met een wit topje. En ik denk dat ik hem ook zo zelf zal dragen. Ik vind hem super schattig. Want het printje is echt zo leuk. Van achter. Hij is wel vrij kort, maar je kan hem ook nog naar beneden trekken. Want het bandje is stretchy. Dus hij zit ook echt heel erg lekker. Ja, ik ben er echt blij mee. Van mij? We shall see. We shall see. Ik weet het ook niet. Minder dan de meest brown. Huh? Oh, misschien heb ik iets voor... Ik ga even weer mijn lijstje erbij. Ja, ik weet het ook niet meer. Huh? Ik zie het al. Het is ik heb een shoulder topje. Ik heb hem niet. Oh, dan heb ik het denk ik voor jou. Oh, deze heb ik voor mezelf volgens mij. Oh ja, maar we hadden er één over. We hadden eentje over. Volgens mij heb ik deze voor mezelf gekozen. Maar ik weet het niet meer zeker. Maar het is wel een leuk shirtje in ieder geval. Ja, nou ja, inderdaad. Het is dus een beetje... ik weet het niet meer zeker, maar check straks wel even. Maar het is dus een beetje een gebreid... Ja, zo'n lekker dik wol... Ja, hoe noem je het? Stofje? Gewoon, gewoon een dik stofje. Een truistofje. En, en dan heeft hij zeg maar 1 schouder. En hier kan je hem kort trekken. Maar is het een topje? Dus dan, het is een topje. Dus kijk, je kan hem dan zeg maar cropped trekken. Leuk. En is het gewoon vet leuk voor op een jeans, dacht ik. Ja. Dit is het topje. En ik ben echt heel erg blij met deze. Hij zit echt vet lekker. Het voelt echt gewoon als hele chille kwaliteit. En zo ziet hij eruit. Ik vind het echt heel erg cute. I love it. Heel blij mee. Alrighty. Oké, dan moeten we wel eentje voor jou krijgen een keertje. We hebben net echt 2 voor mij. Ja, oké, voor jou volgens mij. En dat denk ik ook dan. Oké. Dat vind ik heel leuk. Zo, blijkbaar heeft die schouderpads. Het stond nergens. Oh, maar op zich, misschien zit het wel mooi dat het echt zo... Ja, ik denk dat het niet erg opvallend is. Hier zo kan je hem heel vasthouden boven. Je hem dicht in een rondje en dan kan je hem weer zo naar voren met je buik. En dan knoop je hem zeg maar zo hiervoor. Dat vind ik leuk. Ja, leuk hè? Ja, heel schattig. Met het rondje zo. Ja. En groen is ook natuurlijk helemaal de kleur van de zomer. Ja, ik hou ook echt van groen. Dit is het topje en hij is een beetje aan de grote kant. Hij is wel echt heel erg schattig. Maar hij is dus een beetje te groot voor mij. Kijk, hier bij dit. Ja, hier zit gewoon iets te veel ruimte. Van de achterkant kan je hem zo knopen. Maar we gaan hem iets innemen en die schouderpads eruit halen. Want dat vind ik niet mega leuk. En dan is hij verder wel heel cute. Ik vind vooral dit detail heel leuk. En hij zit ook wel heel erg lekker. Hij is heel erg stretchy. En dit is ook van jou voor mij, denk ik. Nee. We gaan weer checken. Oh ja. Oh, ik ben heel benieuwd wat je hiervan vindt. Ik ben ook benieuwd wat ik ervan vind. Het is een jurkje. Echt een... Ziet er heel verdacht uit. Chic jurkje. En hij zit dan zeg maar zo. Okay. En dan over de hele achterkant heeft hij door het midden zo'n ruche. Zodat je echt... Daar ziet dat er altijd zo mooi heel uit, mooi vind uit. Ik. Ja, okay. Het ziet er echt niet uit zo. Maar dat moet je gewoon aanpassen. Maar het is wel echt een mooie stof hoor. Ja. En ook een mooie kleur. Ja, echt een beetje satijn look heeft het. Alright. Dit is het jurkje. En ik vind hem echt veel mooier dan verwacht of zo. Zo ziet het eruit van de achterkant. En dit is de voorkant. En ik vind het echt cute. I like it. Ik zal er wel een BH onder doen. Ik heb nu geen BH eronder. En hij valt eigenlijk nog een heel stuk langer. Ik vind het ook mooi lang. Ja? Ja. Ja, lang kan ook inderdaad. Maar ik kan hem dus ook helemaal zo gewoon een beetje optrekken. Dus I like. Oké, nu hebben we dit voor elkaar. Ja. Oké, wacht, zullen we het tegelijk doen?
We hebben dus een jurkje en het is hetzelfde jurkje en dit hadden we eigenlijk al afgesproken. Ja, we vonden hem allebei zo leuk. Maar we waren zeg maar aan het zoeken door Shein en toen hadden we allebei, oh die wil ik echt. Die zei, oh die had ik ook. Ja. En toen hebben we hem voor elkaar gekocht. Maar ik heb hem dus voor Lotte in een S en volgens mij heb jij hem in een M. Nee, we hadden hem allebei in een M gedaan toch? Nee, ik in een S. Oh. Want jij zei dat je een S wilde toch? Oh my god, wat leuk. Wat schattig. Ja, we hebben dus geel met roze en wit met zwart. Ja, kijk. Oh, wat leuk. Wat het is ook echt goede stof, joh. Ja, wat een... Oh my god, dit is zo leuk. En je hebt dan zeg maar zo'n halter en dan heb je een hele open rug. Moet je ook niet gewoon over je bikini doen, want het gaat vet makkelijk aan. Ja. We hebben de jurkjes aan en ze verschillen heel erg van elkaar. Ja. Qua hoe ze zitten, zeg maar. Ze zijn allebei vrij kort, maar je kan die van jou gaat wel en die van mij is... Als ik hem naar beneden trek, dan gaat het hier heel erg open, zeg maar. Ja. Dus deze heeft dat wat minder. Ja. Maar het is voor op het strand en met zo'n hele open rug, zeg maar, het is wel gewoon maar echt een schattig. Deze zit wel echt beter dan deze, hoor. Ja. Best wel gek. Ja, dus misschien is het omdat dit een S is en dit een M, dat het verschil maakt. Het is wel echt hoge kwaliteit. Het is gewoon echt een super goede dikke stof. Komen we al. Laatste? Bij het laatste, ja. En dat is een van mij, voor jou. En dat is een bikini. Wat schattig. Of M. Ja, dat kan wel hoor. Met bikinis. Ja, oké. Ik denk dat het wel past. Ja, want dit is ook echt klein gewoon. Ja, het is teeny tiny. Maar ik denk op zich wel dat je kan het wel helemaal zo uitdoen. Ja, oké. Het is dus zo'n triangeltopje. Wat cute. Dit. Heel cute. Met echt... Oh my god, dit patroontje is leuk. Dat is echt heel en dan schattig. Zit er ook... En is het dan zo'n... Oh ja, ik heb een M gedaan omdat het knoopbaar is. Oh dus ja, dan kan je het gewoon helemaal strak knopen. Dan kan je het goed iets groter hebben. Ja, is het net, dan net is dit het broekje erbij. En dit is een... ja, dit kan je omknopen voor om je middel. Oh, een soort rokje voor eroverheen. Ja, wat schattig. Ik zie het ook cute, telkens. Hè? Oké, ik heb de bikini aan en het doekje, maar ik ben er niet helemaal over uit hoe je het nou moet knopen. Volgens mij gewoon zo, alleen ik weet het niet. Maar hij is wel schattig. Hij is wel echt een beetje een kleine bikini. Het bedekt niet echt veel of zo. Dus ik zou hem sowieso in een M kopen als je normaal een S of een XS hebt. Of nog gewoon in een L. Want je kan hem precies verstellen hoe je wil, aangezien je alle touwtjes kan knopen. Dus je maakt hem zo strak als dat je zelf wil. Maar ik vind vooral het printje echt mega schattig. Nou jongens, dat was het. Ik vond het echt vet leuk om op te nemen. Jij? Ja, ik ook. Ik ben, ik ben best wel blij met alle items. Jij ook? Ja. En als jullie nou ook wat willen shoppen, kan je dus mijn kortingscode gebruiken. ISAQ2 voor 15% korting. Is chill, gebruik het als je het wil. In de beschrijving staan alle... Is chill, gebruik het als chill. Ja, alles wat wij hebben staat in de beschrijving. Ja. En er staat zoveel op je in, dus ga lekker kijken. Ja. Thanks voor het kijken. Duimpjes omhoog, duimpjes jongens. Omhoog. En laat een reactie weten wat je van de video vond. Laat even weten inderdaad wat je van de video vond. En je kan abonneren op mijn kanaal als je dat leuk vindt. Natuurlijk is dat leuk. Ik ben ook geabonneerd. Je moet abonneren op mijn kanaal. Je kan me ook volgen op Instagram, Isaluna. Lotte blijft undercover. Dus doei jongens, tot de volgende video.